Goedemorgen. Welkom op de tuinen van Goede. Goedemorgen. Moeten even de dingen. Ja. Nou, behalve de duinen van Goede hebben we ook de schitterende tuinen van Goede. Allebei schitterend. Dat wil ik wel graag weten. Hoe is jullie naam? Mijn naam is Peter Leghuit. En mijn naam is Joemen van der Weijer. Nou, ik ben Jan. En nou, de eerste vraag is natuurlijk, hoe zijn jullie zo toegekomen om de tuinen van Goede te installeren? Ja, dat is eigenlijk mijn idee geweest. Ik was bij iemand en die zei tegen me van, ja, wat je eigenlijk zou moeten doen is biologisch boer worden. Nou, mijn vraag was natuurlijk meteen van, ja, hoe? Daar had hij eigenlijk een paar tipjes. Hij zegt, je kan het rustig aan beginnen naast je werk. En ja, dat sprak me zo aan dat we zijn gaan kijken hoe we dat konden doen. En dan 3 dagen later zagen we op de tv een hele korte documentatie van een project in Wageningen. En toen had ik zoiets van, nou dat is het. Dat hebben we Juma laten zien. En die had meteen ook zoiets van, ja dit is geweldig. Dat gaan we gewoon proberen. En daar zijn we vorig jaar mee begonnen eigenlijk. Ja, dan denk ik gelijk aan het economische gedeelte. Hoe krijgen jullie inkomsten? Ja, we werken met deelnemers. Dus het is, wij kweken de groenten en de bloemen ook. En dan de deelnemers die mogen zelf oogsten. Die betalen een vast bedrag per jaar. En voor dat bedrag mogen ze elke week gewoon komen oogsten. Groenten, kruiden, bloemen. Dus. En zo werkt het dan? Dus zo werkt dat, ja. En, nou, ik zie daar het woord ingang staan. Met mijn eentje? Ja, natuurlijk. Oh, ja, rij maar verder. Dat, ja. In mijn eentje? Ja, hoor. Nou, dankjewel. Geweldig hoor. Nee, dat mag niet. Dat mag niet weg. Dat moet je met z'n allen tegenhouden. Dat is verdwijnt. Wat grappig is dat we net waren bij mijn broer in bakken en hadden we kunstgolf. Meneer en mevrouw, waar komen jullie vandaan? Nou, wij komen uit Nune, maar wij komen eigenlijk ook een beetje uit West-Vlaanderen. Vertel. Ik kom uit Aardenburg, vroeger gewoond, en mijn vrouw, Mia, die komt uit Zuid-Zanden. Zuid-Zanden en Aardenburg zeggen ze hier. Ja. Nune en dan hier op vakantie? En dan hier, een hele periode zitten wij hier. En verblijven we hier vanwege het feit dat we nog familie en vrienden en van alles hebben zitten. En wij hier bijzonder graag blijven komen. Ja. En waarom specifiek de tuinen van Goede vandaag? Nou, dat ligt vlakbij het plekje waar ik zit. En ik haal hier altijd mijn aardbeien en ik haal er altijd wat groenten. En vandaar kom ik hier en dan heb ik gezien dat die tuinen zijn opgezet. Ik ben er eens te kijken, het is gewoon fantastisch. Nou, en nu hebt u zelf beloond met iets, begrijp ik? Het past wel goed bij mijn laarzen hoor, die kleur. Ja, maar ik weet niet of je laarzen nou zien, maar het past perfect bij je laarzen. Ja, dat is ook biologisch wat ik hier komt. Dat kom je uit deze tuinen. En wat is het? Dat is een courgette. En dan in dit geval een gele. En dan komt dat bij je laarzen is opgegroeid hoor, waarschijnlijk. Dat moet haast wel. Met de poten in de klei, hè? Wij staan hier met de poten in de klei. Zeg, en wat zit er in dat papier? En dat papier, daar zitten aardbeien. En dat zijn aardbeien die komen hierop vandaan. Dat is een heel bijzondere aardbei. Hoe heet dat op zijn West-Vlaams? Derby. Ja, en die zijn bijzonder lekker hier, want die zijn in de zilte lucht opgegroeid. En dat is zo Zale zilte lucht. Zalige zilte Zaligheden. Lucht. En dat geeft weer een extra smaak aan het product. Lien, ik heb net een erepadje gereden met mijn eentje op pad hier tussen die stokrozen. Hoe komen die stokrozen hier? Ja, dat is wel grappig. Dat zijn zaden die hebben in een zakje, in een doosje, in een bakje, in een la iets van 30 jaar gelegen. En toen we hier begonnen met de tuinen zijn we gaan proberen om al die zaden nog te zaaien.
En dit zijn de enigen die op zijn gekomen. Dus het zijn nog de oude zaden van mijn vader uit Amsterdam. Zo, na 30 jaar weer springlevend. Nou, duidelijk. Ja. Zullen Wij we ook, dan... hoop ik, na 30 jaar. Ja, ik hoop het ook. Ja. Zullen we dan maar een bakje gaan doen? Ja, Want lijkt me ik een denk goed dat er idee. een bui aankomt. Ja, lijkt me een goed idee. Oké, Ja. dankjewel. Alsjeblieft. Goed Lien, hier is het gezellig. Hier gaan we even een bakje doen. Ja, prima. Ja. Nou, je mag zelf je thee plukken. Zo gaat dat hier. Dus je kan kiezen uit munt of citroenmelisse of salie. Die kan je plukken en dan staat daar een beker heet water. Dus ga je gang. Ik ga munt plukken. Goed idee. Helemaal goed. Ja, we zijn zo op de zee op wel. Alles, maar dan ook alles, is in geuren en kleuren uitgelegd. Ik ga op pad, niet in mijn eentje, maar met z'n tweetjes met mijn vrouw de bloemetjes buiten zetten. Dit jaar betalen ze 175 euro per jaar. Nee, €3,5 per week.